Zo begon het al jaren. In de jaren 50 werd het Van Haringsmakanaal groeven en om een stad goed bereikbaar te houden is een verkeersplein nodig. Eind jaren 60 komt er dan uiteindelijk een fjouwerkant verkeersplein. Hierna had het Dragsterplein verschillende gezichten aan. Als laatste een stierrotonde en nu het nieuwe verkeersplein. Het is toch wat een traditionelere kruispunt geworden met de verkeersregelinstallatie. En daarnaast is ook het fietsverkeer uit de regeling gehaald. Dus dat wordt gescheiden afgewikkeld op een lager niveau. Dus die ben je eigenlijk kwijt uit de regeling. Je had ook kunnen kiezen voor een rotonde. Maar het grote voordeel hierbij is dat je vooral in de spits, het verkeer de stad in de ochtend, voorrang kan geven. En in de middag, als het verkeer de stad uit wil, dan kun je dat weer voorrang geven. Dus het heeft een grotere capaciteit uiteindelijk. Maar de nieuwe situatie zou het verkeer dus goed terugstromen moeten. Toch stiert het nog gauw dus vast, vooral in de spits. En moeten mensen langer wachten om het plein op te komen als jij er maar de rotonde. De sterrotonde, waar we trouwens erg blij mee zijn dat het goed werkte tijdens de bouw. Maar dan stond je natuurlijk op de rotonde stil. En er was een heleboel asfalt waar iedereen natuurlijk zijn plekje kon vinden. En dat hebben we nu niet meer, dus je staat voor de verkeerslichten. Het is wel zo dat het nog wat beter afgesteld kan worden. Dus daar zijn we op dit moment volop mee bezig. Dus het gaat echt beter. Bovendien moeten we ons bedenken dat het plein is wel gebouwd op de verre toekomst. Dus het is ook nog even wachten op het aquaduct. De problemen met de stoplichten komen vooral door de busjes van de aannemer die op uitvoegstroken staan. De sensoren raad je daar terug in de war. De forensen vinden in elk geval dat de nieuwe situatie al veiliger geworden is. Ik vind deze situatie absoluut beter dan de sterrentonde. Omdat heel veel mensen altijd moeite hebben om op de juiste tijd in te ritsen of er juist weer uit te gaan. En merk je dat het sneller gaat? Ja, ik heb het idee van wel. Dat was een goede situatie, alleen vond ik dat daar door heel veel mensen foutief gebruik van werd gemaakt. Dus ik denk dat deze situatie beter is. Het Voslijnenplein, inclusief aquaduct onder het Van Haringsmakanaal terug, moet in 2006 in kleer wezen.